door de klink omdeel. Voorzichtig gaat de deur van achterhoes los. Hij huivert. Met het geweer stevig vast in beide handen stapte naar boven. Even leer een haard los en doet zaag deur dicht achter de rug. Wolkjes oorzen benemen zich. Stilte van vroden laat met een dik pak snij komt om in de muit. Hij stapt op het veegde padje, ziet kaart hoesken of heuren. In schaar van helder maan bleef de staan en luistert. Gelukkig het laatste dag wat nooit meer snijdt. Maar goud dat hij voordoor een pad schept het. Foutje voor foutje loopt de het hoesken langs. Al gedurig luisteren. Voor heeft hij nooit lang staan blijven. Door is een oprit verklikker. Als hij de deur komt, verraad hem gelijk. Aan de kant hoeske gaat er weer naar achter. In duistere huren, bij onderrok bleef de staan. Een inhouden om en oren op schaap. Hij kreeg geweer stieven vast in vuilt of pal van veilig staat. Kloor op de broek. Hij zal hem door verrassen lopen. Vergeet maar, dit ken zij bij Gremius nog nooit. En bij, dat kennen nooit. Wiet voor het vonken liggen van de Minkeltrein. Streekert, Westerdiek. En als hij op ziet kijkt, ook nog onderdiek. Met een naar het hok schoft hij aan de achterkant richting Ogeldoorn Heeg, daardoor loopt. Aan Slootlaas. Als hij nooit wieder kent, blijft de staan en glopt tussen takdeur. Een ril loopt hem over rug. Aan ons wold. Maalstee. Eerst maar weer om. Gauw in hoes. In het achterhoes doet het licht aan en draait deur op slot. Vingers ben om glad doof van. Hij haakt jesfort en gaat in huis. In loopweg kreeg een kop koffie bij aanrecht. Zet geweer om ook van komen deur en nuzzeldom in stal bij gaskachel. Het frust toch nog knap. Maar op tijd nog ander voor het wodder. En een begin van de sfeer zoals het boukje begint. Dat klinkt gauw, ja. Als ik begin te schrijven, of ik schrijf een bouk, dan ik wil hebben dat lezen met Duits. Ik trek hem van begin af aan, trek ik hem in het verhaal. Ik betrek hem erbij. Hij doet niets. En er zijn mensen die worden er uit van. Die vinden dat niet leuk. Want ik krijg toch confrontaties en zo en al die dingen hier. Het doet me dan weer denken aan die lijtjes van Jan. Was wel, zit erin, dus met. En als beeld, was wel. En de nights die bijvoorbeeld worden, ik kleur het niet in, was wel. En dat doen ze zo. Die plotsen dat in hun eigen omgeving, in hun eigen geest, in hun eigen down en low. In een eigen sociale bagage. En dan is dat wel eens confronterend. Ja. Maar zo bouw ik dat op. En wat dat betreft ben ik realist wat daar nou gaat. Pessimist zeggen ze ook wel eens, maar ook niet. Nee, maar wat me het is gewoon gezellige toon. Begint niet gezellig, begint met actie. Dus begint met man en een geweer. Dus dat is goud. En daar kunnen mensen zelf er alles van bij denken. Het wordt nooit gezellig in het begin. En dat is goud. Ja. Ik denk dat het voor veel provincies en veel streektolachtige literatuur geldt. Dat je op safe speelt als je idealistisch blijft schrijven. Maar op een of andere manier. Maar dan heb je, naar ons geval, naar die geval en naar mijn geval ook, heb je nooit de werkelijkheid te pakken. Heb je nooit de echte emoties te pakken. En ik denk dat het bij ons door wel omgaat. Niet nog met idealisme, want dat is er genoeg.
maar meer om zo van, hoe zit het leven echt in elkaar? En ja, wat meer realisme, zeg maar, in de schrijven. En dat verhoort zich soms wel slecht met streektaal, zeg maar. Waarom is dat, Jan? Waarom verhoudt zich dat niet met streektaal? Dat is nog wat brover? Ik denk dat je wat brover moet weten in de streektaal. Want misschien zit erachter zo van, nou, de streektaal is toch al zo klein. Laat je nooit verpesten met leuke dingen. Hey Jan, du brengt tijd half veel muziek goed, hè? Du is nou... Een cd'tje met 5 nummers, hoeveel stond erop? 5? Ja, een stuk of 5. Ja, en dat is het. Ja. Wat is dat? Du wil live een beetje underground blijven? Nou ja, ik word niet hoe toe dat is. Du is waarschijnlijk minder dan ik, maar ik word helemaal gek. Op het moment dat het lampjes aangaan van de opname start, ik word niks meer. Het is... Nee, ik vind het verschrikkelijk in de studio. Ja. Zet me voor het publiek en ik sloeg me ik kan me er wel doorheen slaan, maar met opnames gaat starten. Maar wat er wat is, als je op les een fout maakt, dan heb ik het geval, ja, daar kan het hele nummer weer over. Goed. Nog een keertje. Ik lig op een nest. Ik lig op een nest. Het is stil in huis. Ik lig op een nest. Ben 40 jaar. Ze zakt maar goed. Zo met me koor. Ik hoor de ring. Ik hoor de wind. Ik word dat daglicht. Boeten schiet. Inderdaad, een ladje. Die vol met situatie, een soort menselijkheid zit, maar dat allemaal richten op een blikje vis, op een onaanzienlijk iets. Op een ding van niks. Een blikje vis in koelkast. Ik lig op nust, ben 40 jaar, ze zuipen maar goed, zo met mijn koor. In koelkast is een blikje vis en nog niet dat gezellig is. Mijn vrouw die zei, zeg, kent u pooit? En ik zei, nee, die ken ik nooit. Ze zei, ach man, wat ben jij dom? Als tu niet zuikst, ik ben bjom. Ik lig op nust, ik ben alleen. Ik heb geen zin, mens te zijn. Ik hoor de regen, ik hoor de wind. Ik weet dat daglicht de boeten schijnt. Op zelfde plank, waar het blikje stoort, daar ligt al 3 maanden te moord. Eerst was ze mooi en rood en fris. Ik geloof nooit dat dat nou nog zo is. Ik lig op nust, ik heb sloopbaloed, ik draai me om, ik wil er nooit doet. Mijn gang ligt vol met enveloppen, daar moet ik nog in kachel stoppen. Mijn huis was van ogen altijd vol. Het was altijd feest, niks was te dol. Ze verroten mijn hele koelkast leeg. Gewoon omdat ik centen kreeg. En op mijn beer en op mijn bank door laag verzieden wekenlang. Totdat ik zei, nou voor dat mol. Ze zeiden wat best, ja sociaal. En toen nog weken, de laatste gast vertrok met kleren uit mijn kast. Pas toen had ik
het nam mijn zin en trok een deken over me heen. Ik lig op nust, met het is stil in huis, maak me niks uit, niks geen gezoes. Ik heb geen hond, ik heb geen kaart, ik heb mijn vis, dat is drokte zat. Ik heb geen waak, ik heb geen zin. Stop bij de bank, ook in de min. Het feest is over en voorbij. Zij van mijn geld, mooier als mij. Ik lig op nust, ben 40 jaar. Ze zuikt me roet zo met me koor. Ik hoor de regen, ik hoor de wind. Ik weet dat daglicht, dat daglicht boeten schien. Geweldig. Ja. Wat is er zo mooi aan? Leg daar eens uit. Het is precies zoals Jan het zingt. Het beeld erbij. Zonder al die uitdrukingen waar ik nou geen bijvoeglijke naamwoorden en zo. Kies de beeld bij de tekst wat hij zegt. En het is precies zoals Jan zegt. De gedachtegang, de realiteit, het denken, het doen. In die tekst zit, dat is het hem helemaal. Dat komt in het begin voor en dat komt aan het einde weer voor. En door ronde dat verhoort je helemaal meer af. En door zit het precies in opsloten. Dat hele gebeuren zit opsloten in dat blikje vis, voor mij. Nou echt, de eerste keer dat ik dat hoorde, ik moest hem al weer doen, puur ook om die tekst te ontleden. Van hoe er daarom aan staat met die tekst, dat me dat ook zo aanspreekt, zoals wel. Ja, maar dat is Jans die denkt, nou, komt er al baag over in met die van mij. Ja.